Een andere trein. Hij is mooi doorheen. Hij heeft ook een cameraatje erop tussen de wiel gezet, dus dan kan hij even kijken of de onderkant nog goed is van de trein. Ja. Hij is over Harry Potter. Een beetje Harry Potter trein, hè? Ja. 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 Zie je hem? Ja. Ik zie hem. Kijk man. Gewoon nodig voor de foto. Ja.